Goeiedag, beste kijkers van Omroep ZVL. We zijn in Ossenisse, Schalemaai, waar zo meteen een veiling gaat plaatsvinden. In het kader van Kunst in de Kroeg. En de opbrengst is voor het goede doel. Goedemiddag, u bent veilingmeester tijdens Kunst in de Kroeg. Wat gaat u zo meteen doen? Nou ja, we gaan zo meteen hele mooie stukken veilen van de kunstenaars hier aanwezig bij Kunst in de Kroeg. Een nieuw fenomeen. Ze hebben mij gevraagd om de boel een beetje aan elkaar te praten, maar ook te zorgen dat er voor het goede doel behoorlijk wat geld gaat resteren. Want dat doel, dat goed is, mogen duidelijk zijn. En als je kijkt naar de kunst die hier gemaakt wordt in the center of the universe, want dat is Ossenisse, is dat natuurlijk geweldig. En wat is het goede doel? Het goede doel is stichting Sint Helpt. Dat zijn een tweetal dames die gewoon begonnen zijn. Ik meen ergens in 2017 om kinderen die van hun ouders die niet voldoende inkomen hebben om cadeautjes te kunnen kopen. Ook vaak afhankelijk zijn van een voedselbank. Om die kinderen toch te voorzien van een cadeau, maar ook een functioneel cadeau, een chocoladeletter, zodat ze ook het gevoel hebben dat ze gewoon lekker in die samenleving mee kunnen doen en niet achterblijven bij alle mooie pracht en praal waar andere kinderen mee naar school komen of vertellen wat ze gekregen hebben. Dus dat is het goede doel. En dat ze erbij horen. En ik wens je heel veel succes en dank je wel. Dank je wel hoor, graag gedaan. Goeiedag. Jullie zijn hier aanwezig voor de veiling zometeen. Kunt u iets vertellen van uw goede doel? Wij zijn Stichting Sint Helpt. Dit is Gerry Rijnhout en ik ben Jacqueline van der Voorde. En wij zijn de vertegenwoordigers van het goede doel hier vandaag. En Stichting Sint Helpt zorgt ervoor dat kinderen in de leeftijd tussen 0 en 14 jaar een Sinterklaas cadeau krijgen, waar de financiële situatie thuis dat niet toe biedt. Volgens mij is het een prachtig doel en zo meteen is de veiling. Ik wens jullie heel veel succes. Dank je wel. In the center of the universe, Ossenisse. En dan gaan we... En dan gaan we beginnen zo meteen. Nou, ik ben Sophie Noens en ik zit met mijn atelier in Walshoorde onder de Radartoren. En ik maak sieraden, veelal met zilver, maar ook wel geïnspireerd op de Schelde of op de Zeeuwse klederdracht. En daar maak ik combinaties van en probeer ik iets unieks te maken. En dan is het toch wel leuk als het verkocht wordt. Oké, fijn dat je iets wilde vertellen over je werken. Dank je wel. Dames en heren, ik begin met een start van €15. €15. Wie gaat daar boven? Ik ben Patrice Dominique Troost, geboren getogen in Terneuzen en ik ben multidisciplinair kunstenaar. En ik maak dichten, ik fotografeer, ik portretteer mensen. En ik heb iets moois voor jullie gemaakt. Laat maar horen. Ik vind het heerlijk om bij jou te zijn. Want je hebt een speciale manier om naar de wereld te kijken. Alsof jij in elke ademteug de liefde doet herboren worden. Dankjewel, heel mooi. Hij is afgeslagen voor €17,5. U bent de gelukkige winnaar van dit lot. Applaus. Ik ben Kenia Perez Rodriguez. Ik kom uit Cuba. Ja, ik ben een schilder. Ik maak mijn schilderij van mezelf, van mijn ideeën. Dat ik zit in mijn lichaam of in mijn hoofd. En dat inspireert alles in mijn kunst. Ja, ik vind dat heel leuk, alles zelf doen in mijn kunst. Dus, ja. Dankjewel. Nog een hele fijne middag. €75. En dat is een schijntje voor de marktwaarde. €75. Wie biedt 75? Ik ben Christine en 6 weken geleden is het idee ontstaan om hier iets te doen. En hier staan we. En ik heb mijn keramiekwerk hier neergezet. Ik ben al 45 jaar daarmee bezig. En voilà, op een eenvoudige vraag heb ik hier een paar werken neergezet. Wat maak je het liefste? Dieren eigenlijk. Mijn grote passie is dieren maken. Wat vind je je mooiste kunstwerk? Mijn mooiste, oei. Mijn mooiste heb ik nog niet gemaakt, denk ik.
Vol verwachting zullen we erop wachten. Dankjewel. Graag gedaan. Dank u wel. 100 euro. Wilt u voor 100 euro bieden? 100 euro. Ik wil ook nog zakken naar 95 euro. 95 euro. 95 euro. Ik ben Annemiek Hamelink. Ik ben geboren in Wemeldingen. En ik woon nu in Ossernisse. En ik maak porselein. Dus dat zie je hier ook achter mij. Ik heb een heel eigen stijl. En ondertussen ligt mijn werk ook wereldwijd in galeries en musea. En waar haal je je inspiratie vandaan? En het komt eigenlijk uit mijzelf. Het komt gewoon uit mezelf en uit de klei. Dankjewel en heel veel succes. Dankjewel. 95 euro. Christine, applaus voor dit mooie onderwerp. U heeft een zeer goed lot ook gekocht. Dank u. Jullie zijn mede-organisator van Kunst in de Kroeg. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, natuurlijk. Het was, we wilden een kerstmarkt organiseren. En toevallig zat Annemiek Hameling, die heb je net ook gehad. Die zat ook aan de bar. En ja, we zijn samen tot het idee gekomen om er een kunstweekend van te maken eigenlijk. In plaats van een kerstmarkt. Dankjewel als mede-organisator. Graag gedaan. Ik hoop tot de volgende keer. Beste kijkers van Omroep ZVL. We zijn aan het einde gekomen van deze middag en de opbrengst was enorm. En we hopen dat degene voor wie dit goede doel is bestemd er heerlijk van gaat genieten. Dank u wel voor het kijken en tot de volgende keer.